Het is ook echt wel een beetje wie topsport. Je wil ook de beste zijn en bakker is denk ik ook topsport. Ja. Je kunt zich niet op één ingrediënt aan. Het heeft met van A tot Z mee te maken. Vanaf dat ze bloemen in de machine gaat, zodat ze goed overkomen. En alles ertussenin, dat moet kloppen. Er zit niet, gaat in, ze zegt nou, ik doe dit nu in de fly en dan maakt iedereen een goede fly. Een bakker zijn voor mij wel in vroeg opstaan iedere dag en proberen iedere dag weer prachtige producten te maken. Opa en oma voor mij, die hebben vroeger een bakkerij. En uiteindelijk is er een oom van mij is met die bakkerij weer gegaan. En twee neven van mij, die zaten ook in de bakkerij. En er moest op een gegeven moment natuurlijk weer het handjes tekort in de bakkerij. En wie oud word ik toen? Ik denk een jaar of 15. En als we dan klaar waren op de middelbare school, we gingen direct de bakkersbureau aan. Ja, hier ligt die ziel en zaligheid in deze bakkerij. En die probeert natuurlijk iedere dag die stinkende best te doen voor alles maar op tijd in de winkel te krijgen en vers in de winkel te krijgen. En ik zei al, ja goed, de beste hoede dat ik ben opgegroeid met het bakken. En ja, ik zou ook niet anders weten, ik heb ook nooit anders gedaan. Het is pure ambacht en het is traditie. Als bakker ben je altijd bezig, de hele dag, met het maken van mooie dingen, van lekkere dingen. En kijken of dat lukt, of het is zoals je het wilt hebben dat het is, of de smaak klopt. Het bakkersleven, daar moest je niet aan beginnen als je niet vroeg goed bent kent. Geniet dus morgens, boeten kijken en in de zomer tussen de knieën moeten lopen. En dat is gewoon heerlijk. En Bram, wie is dat nu om met die twee zussen samen te werken? Ja, ben je altijd met die broers of zussen samen? Dat is niet altijd even makkelijk, maar we moeten aan het eind van de dag toch gewoon weer door een deur kennen. Veerkruimel. Geer, zijn hier wel op elkaar ingespeeld? Ja, dat klopt. Wel. Dat is toch wel aardig jaren samen, hè? Kruimel, abrikoos, kruimel, kers. Mijn overgrootvader is rond 1890 of zo gevraagd geworden om een bakkerij te openen in Panningen, want er waren te weinig bakkers in deze regio. Dat is heel goed bevallen in de familie, want in 1920 toen worden er 5 broers en 2 zussen die alle 5 de bakkerij in zijn gegaan. 2 zussen zijn met een bakker getrouwd, niet heen dorp, maar een paar dorpen verder. Die 5 broers zijn door elkaar gegaan en één is er in Panningen gebleven en dat is mijn opa. En dat, na mijn opa is mijn vader dat geworden. Het pure basisbeginsel, dan zeg ik bij mijn vader, deed gewoon ook in de jaren 60 Limburgse vlaaitjes dagelijks op elkaar gezet. Dat ook toen hij nog niet. En Geer zit hier met z'n drieën aan het werken. En hoe is die pap dan? Dit ligt nog in bed. 2 ries, 2 kruisbest, 2 proemen. Oh, dat komt erna. De wind van de gekke toch weer. Morgen.
Je zei net dat we weer aan het werk waren en dat zit nog een beetje los te knorren. Ja, vast en zeker. Maar goed, ik mag ook wat langer bij blijven liggen. Die bakspel nog met? Of, Jawel, ik vind het steeds heel erg leuk. Ja. En wat ga je nu doen? Ik ga eerst even voor en in de bakkerij kijken of alles lukt. En dan kom ik weer terug, denk ik. Maar meestal kijk ik eerst even op alle afdelingen op je grootheid. Heb je dan ook de touwtjes in de handen of hebben de kinderen dat nu? Officieel ik, praktisch te zijn, heb ik ingeleid. Maar goed ook. Hè. Wat? Nou, moet verder gewoon. Hè. Als ik nou steeds alles strak in hang heb, dan komen we niet verder. Uiteindelijk moet ik door de achterdeur eruit. Wist je er blij met? Ja, altijd. Aanblik van Fly maakt zelfs de meest treurige grijze dag toch weer een beetje tot de vier, zeg maar. Dus eigenlijk is dat de hele van het succes. Als hij vers is, dan is het eigenlijk al goed. Dat is net als met bier, als het kaal is, smaakt dat eigenlijk allemaal. En dat geldt ook voor Fly. En als hij dan nog warm is, in tegenstelling tot bier, dan is het allerlekkerst. De proemenvlaai is, nou ja, die vind ik lekker omdat ik hem niet duk eet. En als ik hem dan eet, dan verrast het me steeds weer, de smaak. Eigenlijk is het dat. Ik kan de smaak van butterfly een beetje voor de geest halen nou. Riestervlaai met slagroom kan ik ook een beetje proeven in mijn hoofd. Deze heeft iets verrassends altijd. Tren, onze accordeonist, die heeft in een bekkerij gewerkt. En heeft nogal uitgesproken smaak hoe een fly moet smaken. Dus daar gaat het dan om. Dan gaat het over de boeien, wat ik net zei. Of hij vers is. Of er dingen op zitten die er eigenlijk niet ophuren. Dat is al een beetje wordt naartoe gaat. En meestal wint dan de riestervlaai met slagroom, weerm. Of de krumelvlaai, butterfly, ook weerm. En dan gaat het zo, Smit, nee, vind ik niks aan. Nee man, abrikozenvlaai, dit werd ons een zo. Dus dat gaat dan in de bus op en neer welke vlaai. Kijk eens. Ja. Goed? Kiki hangt ook een beetje, dat is precies goed. Weerm. Niet al te zoet. Knisperende suiker bovenop. Krakende mooi. Perfect. Heerlijk. Nog een stukje? Geniet ervan. En hoe noemen ze dit nu in het dialect? Een fly. Dus een korte A. Geen fly, of geen floy. Hier is het fly. En die moet geëten weer. Ik kom uit een Brabants bakkersfamilie. En mijn opa heeft mij toen ik een jaar of 10 was geleerd hoe ik een Brabants worstbroodje moest maken in zijn bakkerij. Het mooiste vak die er is bakkersvak, echt waar. En ik doe het al nu, wel dik 40, 50 jaar. Echte Limburgse vlaai, zoals ik hem eigenlijk vind, is een Limburgse vlaai met ingrediënten uit de streek. Dus de kersen moeten uit Limburg komen. Eigenlijk is onze filosofie laten beleven zien tussen boer, molen en bakker. Ik ben zo'n 20 jaar geleden begonnen bij deze bakkerij met 3 personeelsleden. We hebben nu 40 man, waarvan er ongeveer de helft oproepkrachten zijn. 10 winkelmensen en in principe ook zo'n 10 bakkers. Maar we hebben nog steeds eigenlijk te weinig bakkers in dienst. Ik vind dat je moet leren om de ambachten te zijn. De oude LTS is er niet meer. De mensen moeten weer... We willen allemaal wat influencer worden. We willen allemaal zogenaamd heel rijk worden met ICT's. Maar dat is een keuze, hè? Daar zijn er geen bakkers meer. Daar zijn er geen slagers meer. Daar zijn er geen groentemannen meer. Nou, oké. Dan hebben we toch geen eten meer. Mensen moeten eens leren gaan werken in plaats van lui op de luie gat zitten. Dat vind ik. Werken moet je. Ik word gewoon bakker weer en ik ben hier een keer gaan metkijken en ik zag wat hier gebeurde. En ik was op slag verkocht.
Ja, het is gewoon het schoonste wat er is. Van bloem en water en geest maken ze gewoon de schoonste dingen en de lekkerste dingen. En daar waren mensen blij van. Ik werk al vanaf mijn 13 hier in het bedrijf. En altijd wel gezegd dat ik het wil overnemen. En ja, kijk, we hebben best wel een serieus bedrijf. Met veel mensen in dienst. En ja, dat wil ze dan niet alleen doen. Mijn opa heeft het bedrijf ongeveer 64 jaar geleden opgericht met mijn oma. En Joost heeft dat vervolgens overgenomen, maar hij geen opvolging. En dan ben ik met Joost over in gesprek gegaan en al vrij snel ook met Mark erbij. En een paar maanden tijd stingen we met z'n drieën voor de groep als het ware. Het aansturen van de winkels, het maken van de planningen, het zorgen voor de administratieve afhandeling, de social media, communicatie naar boete toe. Ja, dat is wel wat ik leuk vind. En ook met nieuwe ideeën aan de slag van hoe kunnen we het bedrijf toekomstbestendig maken. Ook met nieuwe vernieuwingen erin. Dus dat vind ik leuk om me met bezig te houden. Hey Tim. Hey. Mooi. Kasper. Fijn dat we bij dich op bezoek moeten komen. Ja, je wordt op zoek naar appelen, dus. Ja, lekker zat. Volgens mij zitten we aan het goede adres dan. Ja, precies. Ja. Afgelopen jaar hier geplokken, dus Kijk eens aan. Keulcel. Ja, want we zitten met een beetje een probleem met onze huidige appels, die we via de groothandel bestellen. En hoe dat de kwaliteit niet constant is. Dus we zijn op zoek naar een partij uit de buurt die ons daar in kan voorzien. Nou, we bezorgen appel op voorraad, dus ja. als je die zelf kunt chillen, dan kunnen wij die wel leveren. Dat kennen wij. Kunnen we ze 's middags chillen en dan kunnen we ze de dag erna gewoon lekker op de vlaai leggen. Ja. Dan mogen we een appeltje proeven of dat zou lekker zijn. Dan hebben we het meteen nog een beetje getest, ja. Een lekker appeltje. Mooi? Ja, heerlijk. Lekker fris appeltje. Ja, is goed hard. Goed hard. Ja. Goeie appels. En is dat heel jaar door gewoon deze kwaliteit heb ik. Het zal richting het in, zullen ze het zachter worden, maar voor het algemeen zijn ze voor het hele jaar dezelfde kwaliteit. Kijk, ja, dat is zo nog op zoek zijn. Top. Goed. Dankjewel, Tim. Jazeker, ik wil graag een aardbeienvlaag met zachte bodem en een grummelke spul. Lekker goed moeten. Maak er dan een schone dag. Ja, komt al goed. Oké. Hoi. Hij is thuis. Zo, heb ze zin in een stukje vrij? Ik wel, ja. Tas koffie door wie? Ja, is goed. Ja, dat is helemaal mooi. Teek al plat. Ja, jongen. Welke wil ze hebben? De andere. Dat is de originele dit is de Limburgse Limburgse. vlaai. Dit is de Limburgse. Het is nog warm. Dit is dan nog de goede vlaag. Nou, thee. Nou. Geef ze dan, hè? 10 verjaardag. Ja, dat ja. We kennen elkaar met de eerste keer 60 jaar geleden. Ja. Zo lang bijeen. En eet je ook al 60 jaar vlaai samen? Ja. Ja. Nou, eigenlijk vanaf... Vroeger bij de man. Ja, die had je ook, die had je ook iedere weekend vlaai, ja. De man. Ja. Altijd. Ja, bij zijn man. Dus, zo lang. Eten we samen vlaai. Maar dat is nu niet meer zoals vroeger elke week vlaag. Niet elke week, maar toch wel geregeld. Ja. Ja. De pudding, de grummelkus, is gewoon een totaal vlaai. Vind ik ze heel erg lekker. Fruitvlaaien zijn ook lekker, maar hier in Hoes is de grummelkuspudding toch wel het meest favoriet. Voor mij wel, ja. Dus het is minder opsmuk. Er is niet veel slagroom of wat dan ook, maar gewoon puur Limburgse vlaai. Ja. Zeg al, vlaai bij Albert Heijn koop ik ze niet en bij de Plus koop ik ze ook niet. Koop ik toch bij de wekker. Hè?
Het keusgebakken in de hen. Ja, eigenlijk. Moest je dat gewoon zo eten? Eigenlijk moest je dat zo. Ja, eigenlijk, ja, maar goed. Zo. Ik vind het toch wel zo handig. Hè. Ja, ja. Dames en heren, we gaan een Limburgse, of tenminste jullie gaan een Limburgse vlaai maken. Een traditionele Limburgse vlaai. Dan druk je je duim erin. Haal het los. Druk. En dan ben ik de eigenaar hier, dus nu gaat het heel snel, hè? En blindelings, hè? En blindelings. Je doet het goed. Ik dacht, ik ga gewoon even rustig opnieuw beginnen. Nee, dat moet je eigenlijk juist niet doen. Nee, en zal ik je vertellen ook waarom. Ja, hij wordt al te elastisch. Juist, je zegt het woord. Als je een elastiek pakt, hè? Ja, dat wordt hij al. Ja, welke appel? De kleine? Ja. Dat is een appel. Dank u, schön. Frank, je bent wel een beetje een manager van alles, of niet? Ja, eigenlijk, dat kun je wel stellen, ja. Dan moet je boven ingrijpen bij die bakker die natuurlijk alles gaat uitleggen. Hè. Nee, manager van alles ben je wel. Ja. Wat hoort erbij, zo maakt het leuk. Dankjewel. Wat doe je dan allemaal? Wat ik nu aan het doen ben, is meer corrigeren, helpen, opruimen, want ze hebben druk. Dan ga je mee helpen de flyer vullen. Je gaat mee helpen broodjes bijvullen. Je gaat hier aan langs ga je mee helpen de winkel inrichten voor flypunten te verkopen. Dus gewoon de hele tijd door mee help je eigenlijk een beetje aansturen, aanduwen, zodat zij gewoon hun taken kunnen doen. Ja. En nog bakken? Soms wel. Soms. Zou je dan zeggen dat je meer een ondernemer bent dan een bakker? Ja, ik ben meer ondernemer dan een bakker. Duidelijk. Kijk, toen ik ooit hiermee begon, heb ik het als een afstudeerproject voor de EO eigenlijk gebruikt. En uiteindelijk kreeg ik een 9 voor dit project wat ik doe. Hè, dus van alles laten zien wat er eigenlijk strekend komt, wat vandaan komt. En toen zeiden de docenten die tijd van je krijgt een 9 als je je vak gaat vertellen. Dus wat we moeten doen als bakker is je vak vertellen. En dat maakt ons onderscheidend tussen een supermarkt. Als bakker ben je wel bakker, maar ook tevens een hele goede verkoper. We hebben een heel mooi team, 22 bakkers. Vroeger allemaal Nederlanders uit deze regio. Tegenwoordig hebben we een heel gemêleerd team met mensen uit Oekraïne en Polen, Portugal, Filipijnen, van alle landen mensen. Totaal met de verkopen en de logistiek en kantoor erbij hebben we 140 mensen aan het werk. Dat is veel wel, hè? Ja, buitenstaanders kijken er tegenaan van er heel veel, terwijl zelf best in gegroeid. Ik weet nog wie we begonnen, wie ik van mijn vader overnam, zaten we met 20 mensen en we hebben er een jaar bij gekregen. En maar voor de buitenstaander denk ik 140 mensen, mijn god, wie kan het? Maar wij zijn in gegroeid, we weten niet beter. Productie is wel heel groot, hè? Onze bakkerij is heel groot, ja, dat klopt. En wie behoudt ze dan de kwaliteit? Ja, we kijken elke dag de fly die we maken, wie die eruit ziet, of ze goed is of niet goed is. Maar net zoals hij, is een stukje niet goed, dus dan moet ik zelf opletten dat de fly wel weer goed wordt. Dus daarom is het wel belangrijk dat er eigen ogen bij staan. Zeg maar mensen die het vak kennen en opletten of de fly ook goed is of niet. De manier waarop we maken is nog steeds wel goed ambachtelijk. Ja, zeker ook het bakken. Het maken van de spies. Het is wel veel spies die we in één keer aanmaken. Maar alles zit gewoon in kleine blikjes. We doen zelf de suiker afwegen, zelf de bindmiddel afwegen. Dus dat gebeurt wel gewoon allemaal handmatig en ja, door de vakmensen die we hebben. Wat zou ze zeggen als iemand zou zeggen dat dit een fabriek zou zijn? Dan zou je toch wel gekwetst voelen. Ik mocht anders zeggen, wie wij naar deze bakkerij zijn gegaan, dus we hebben 2 keer een nieuwe bakkerij gebouwd.
Dit is de tweede. En we hebben heel lang geaarzeld om heen te gaan, omdat we op een streettrein zitten. En mensen denken bij een bakker aan iemand die achter de winkel in het donker zit te bakken. Dat is niet terecht. Ook mijn bakkers hebben recht op een mooie, goede werkplek. En dat kunnen we ze heel bieden. En daarachter, het hukje achter de winkel, ja, dat is leuk. Maar dat is niet waar ik mijn bakkers wil laten werken. Kijk eens, Mark. Ah, fijn. Mooie dat appeltjes. Dat zijn de appeltjes. De appeltjes in binnen. Kunnen we gewoon beginnen? Appels die wij eerst inkochten, daar waren we eigenlijk helemaal niet tevreden over de kwaliteit. Die was eigenlijk heel wisselend. En ja, nu hebben ze gewoon lekker uit de streek. En we schillen ze nu zelf, zoals je kunt zien. En zo zijn we eigenlijk niet meer aan andere partijen gebonden. En de kwaliteit gaat er gewoon eigenlijk een flink stuk op fruit. Wij bepalen nu zelf welke appels dat we inkopen. En ja, we hebben dus een hele fijne partner in gevonden. Het is meer werk, maar ook dat. Als de kwaliteit er met omhoog gaat, aanzienlijk omhoog gaat, dan kiezen we dat toch voor. Als je nu ziet wie de vlaaien nu overkomen ten opzichte van de appels die we daarvoor gebruikt hebben, ja, dat is echt al een heel groot verschil. En dan is dat extra tijd het ook wel waard om dat eraan te besteden. De appels zijn heel gauw bruin en naad. En als een appel naad is, dan moet hij al heel lang bakken in de oven. Ja, dat is eigenlijk helemaal niet wat ze wil. Voor de bodem van de vlaai, dat heeft ook effect op wie de bodem van de vlaai blijft, of er heel veel vocht op zit of niet. En dat zijn heel constante appels die we nu hebben. Dat is ook een constante, hoogwaardige vlaai. En dat is hoe we het verdoen. Je wil je de beste zijn? Ik wil de beste zijn. Tuurlijk. En de beste kwaliteit maken en de lekkerste vlaai maken. En dat draagt je het ook weer zijn steentje aan bij natuurlijk. Het is ook echt wel een beetje wie topsport. Dat wil ze ook de beste zijn. En bakker is denk ik ook topsport. Ja. En Marcel, ja. wie goed is die team eigenlijk? Van winkeldames en alles bijeen. Alles bijeen. Ik weet het, 10 man nog. We doen alleen nog deze winkel. We zijn een beetje aan het afbouwen. Hè. We kunnen niet door blijven gaan en dan denken van, nou ja goed, nu willen we goed scheiden. En dan kijk ze om de geer en dan denken ze, ja, we moeten beginnen met goed scheiden. Dus we zijn daar al langzaam met begonnen. Omdat we geen opvolging hebben. Hè. Vredesavond beginnen we om 10 uur. En dan zei ik meestal om 1 uur of 2 uur. En dan ben ik zaterdagmorgen dan weer hier. En die anderen gaan dan door. Vroeger wordt dat anders. Het begon om 7 uur 's avonds en dan werd je tot 10 uur 's morgens. En dan ging ze 2 uur naar bed en dan stond ze weer op en dan was het zaterdagmiddag weer. Maar dat tijd hebben we gehad. 20 jaar geleden, ja, het zijn 3 uur slaap genoeg. Ik kon weer beginnen en maar dat gaat niet meer. En het hoeft gelukkig ook niet meer. Dus, kom hè, wat ga je gaan doen? Anders kom ik niet klaar. Wat ben je nu aan het doen? Het keurmerk op de vlaadozen plekken. Dat hoeft nu officieel, hè. Omdat het erkend product, Europees product is geworden. En er hoort een sticker bij. Dus we moeten verplicht op ieder vlaadozen een sticker plakken.